Hoi, ik ben Britt Evers, kom uit Aardenburg en word precies 2 maanden na de verkiezingen 18 jaar. Dat betekent dat ik nog geen stemrecht heb. Toch ben ik heel erg geïnteresseerd in zowel de landelijke als de lokale politiek. En met dit programma hoop ik je te informeren voor jouw stemkeuze. Dit is Britt en de gemeentepolitiek. Mijn naam is Britt Evers en ik sta vandaag namens RTW Scheldemond in Sint-Anna ten Muiden en ik praat met CDA-lijsttrekker Patricia van der Vijven. Kunt u mij de belangrijkste punten uit uw partijprogramma vertellen? Nou, als CDA hebben we de titel gekozen, we willen de inwoners weer centraal stellen. En we vinden burgerparticipatie heel belangrijk, dat inwoners meepraten, zowel jong als oud. En we willen ook stappen zetten qua duurzaamheid en natuurlijk ook het wonen, hè, de hot item op dit moment met verkiezingen. Wat is uw standpunt dan over de toeristische verhuur die heel erg speelt om de burgers heen in de gemeente? Nou ja, we hebben zowel in juni als nu afgelopen december ook aangegeven van voor ons maximum 60 dagen toeristische verhuur in de kernen. En liefst van al zouden we ook gewoon een uitsterfconstructie in de kernen hebben. Dat bijvoorbeeld de huidige eigenaar dan nog wel een aantal dagen mogen verhuren, maar als ze hun huis verkopen, dat dan de nieuwe eigenaar het dus niet meer mag. U heeft ook benoemd dat u heel graag burgerparticipatie erin in de gemeente wil betrekken. Burgers betrekken in de plannen die zijn gemaakt. Hoe gaat u dat realiseren? Nou, je hebt zowel de volwassenen natuurlijk als de jongeren. De volwassenen, ja, onder andere via de dorpsraden worden die al benaderd. En daar vinden we dat er veel meer naar geluisterd moet worden. We hebben natuurlijk in december gezien ook dat ze hadden heel wat dienstwijzes ingediend. Helaas hebben een aantal van de raadsleden daar niet naartoe geluisterd. Heb ik ook meerdere malen gevraagd van, goh jongens, wat gaan jullie daar nou doen met die vele dienstwijzes? En als je kijkt naar de jongeren, we zijn nu heel blij dat er nu eindelijk een kinderburgemeester is aangesteld. Ik had, zeg maar, volgens mij iets van 6 jaar geleden daar al eens een vraag over gesteld bij de vorige burgemeester. We zijn blij dat dat er nu komt, of dat het er eigenlijk is. En we hopen ook dat in de toekomst dat nu niet alleen bij de lagere school, bij groep 8 blijft, maar dat het misschien meegenomen wordt in de middelbare school, het Zundcollege bijvoorbeeld. Oké, dank u wel. Wat kan u betekenen voor de jongeren binnen de gemeente? Nou, dat is juist ook een doelgroep van wat we zeggen van dat is een heel belangrijke groep. Jullie gaan nu gaan studeren en we zouden ook heel graag van jullie horen van goh, hoe moet de gemeente eruit zien zodat we in de toekomst na onze studies echt weer terug willen komen om hier te komen wonen. Ja, sowieso voldoende starterswoning natuurlijk, maar we zouden het heel fijn vinden dat de jongeren meepraten met ons van goh, zo moet de gemeente eruit zien of dat missen we qua leefbaarheid, qua voorzieningen en zo. Dus we zijn nog steeds op zoek achter een modus, een jongerenraad of een andere manier om de jongeren te betrekken. Dank u wel. Wat vindt u van de openbaar vervoerregeling binnen de gemeente Sluis? We moeten sowieso zorgen dat er voldoende openbaar vervoer blijft, zowel voor de oudere generatie als voor de jongeren. Want jongeren die gebruiken het om naar school te gaan en ouderen die minder mobiel zijn, die kunnen in ieder geval wel overal geraken. Dus het ligt bij de provincie, maar als gemeente moeten we er natuurlijk wel voor zorgen dat er voldoende en goed ingericht openbaar vervoer is, zodat iedereen er wel gebruik van kan maken. Wat is uw mening over het plan Vitaal Zeeuws-Vlaanderen? Nou, het is een heel groot ambitieus plan. We hebben aangegeven van jongens, zorgen dat het als het terugkomt inderdaad dat het goed onderbouwd is, zowel financieel, niet alleen de plannen die ze willen uitvoeren, maar ook stel dat we zeggen van we willen het niet doen wat het dan kost voor alleen maar de gebouwen te verduurzamen. Maar de visie erachter vinden we wel positief. Er wordt samengewerkt met zorgzaam, met de ondernemers, met het onderwijs. Het is een integrale aanpak en dat vinden we heel positief. Alleen moeten we wel zorgen dat het wel betaalbaar blijft. Als CDA vinden we burgerparticipatie heel belangrijk, dat de inwoners kunnen meepraten, ook dat er voldoende woningen zijn, ook voor de starters. En we willen heel graag dat er meer innovatieve industrie komt in onze gemeente. Zodat er meer banenperspectief is voor onze jongeren, zodat ze zeker terug kunnen komen naar hun studie. En we moeten natuurlijk ook echt stappen zetten qua duurzaamheid. Wat is uw standpunt over duurzaamheid binnen de gemeente en hoe kan dat verbeterd worden? We moeten gewoon stappen zetten qua duurzaamheid. We zijn al 2 periodes achter elkaar volgens mij aan het praten van hoe gaan we onze gebouwen verduurzamen. En het kost geld voor iedereen, ook voor onze inwoners. Maar we zullen toch moeten stappen zetten, want we hebben een Parijsakkoord en daar moeten we ons aan houden. En we moeten ook zorgen dat de mensen, onze inwoners die het financieel niet breed hebben, dat zij ook stappen kunnen zetten. En daar moeten we als gemeente hen in ondersteunen. Hoeveel zetels denkt u te halen? We hebben er nu 4 en we hopen dat we er 4 kunnen blijven behouden.